Doesn't anybody stay in one place anymore? It would be so fine to see your face at my door. And it doesn't help to know that you're just time away. Long ago I reached for you and there you stood. Seeing you again would only do me good. Oh, how I wish I could, but you're so far away. One more song about moving along the highway. I can't say much of anything that is new. If I could only work this life out my way, I'd much rather spend it being close to you. But you're so far away. Doesn't anybody stay in one place anymore? It would be so fine to see your face at my door. Doesn't help to know that you're so far away. Oh, you're so far away. Traveling around sure gets me down and lonely. There's nothing else to do but close my mind. And I sure hope the road don't come to own me. There's so many dreams that I've yet to find. But you are so far away. Doesn't anybody stay in one place anymore? It would be so fine to see your face at my door. And it doesn't help to know that you're so far away. Traveling around sure gets me down and lonely. There's nothing else to do but close my mind. I sure hope the road don't come to own me. 'Cause there's so many dreams that I've yet to find. But you're so far away. Doesn't anybody stay in one place anymore? It would be so nice to see your face at my door. And it doesn't help to know that you're so far away. So far away. Ines Timmer, Summer Even live in de studio. Nou, nee, net Summer Even, want ze had een feestje te vieren. Ik zit net graag bij een dame, maar ze mij de zondag gewoon tikken. Ja. Dat ben een heel protestkes, Ines. En dan geven jullie een beetje een feestje om te bouwen in deze aflevering van Noorderwien. Ines, mooi dat ze best. Dank u wel. Eerst even naar de muzikale vriend. Die is mij waar speelde ze toe hier? Joet heb bij me, en daar ben ik ook griezelig geweest mee, want ik ben al je schatten van meesken. Dat is Ietsen en Paul en nou mag ik even denken, Theo en Russell. Ja. Hoe is het met onthoord? Ja. Oh jongen, dat werd zo striem in. Ietsen Petersons. Ja, prachtig. Staat zo mooi achternaam. Ja, dus Ietsen Peterson, Paul Horrius, Theo Smit en Russell Elford. Ja, dat ben ze alle jou. Ja, dat is leuk, want met Paul speel ik dus nou. Op de heden Ratatouille d'Amour, dat theaterdiner. En ik heb met Paul en Ietsen heb ik Baas Gille Taxi dien.
Johnny Mitchell. En met Russell en Theo dacht ik nog een jazz trio. Alles komt een beetje bij elkaar. Ja, dat is leuk, hè? Trines. Ja. Ik heb die vragen, want nou ja, dat wordt zantig. Ja. Telt dat voor jou nog iets? Ben je mee bezig of Ja, tekst? ja. Toch wel? Ja, wist wat ik zag hem mee vind? Dat laatste stukje, dat gaat zo verrekte hut. Ja, ik het heel te snel. Ja, verdomme. En Sietse Haima, die zei laatst mij, dat vond ik een hele mooie. Ja, we rukken heel tijd verderop naar de frontlinie. Ik denk, ja, verdorie, dat is ik zo. Best gewoon bij de man of was er last van? Nou, ik merk wel, was dat niet correct ik zei, dus het onthoud wordt wel minder, ja. En ik speel hier jongen dus wel weer een hele solo, of ja, together met Paul, maar dat hek dan wel helemaal in de holle. Maar dat betekent wel dat ik het alle dagen echt helemaal herhaal moet. Dat is een week voor ik speel, want er vallen soms in samagotjes. En het is, ja, dat is, daar ben ik wel mee dwaande en dat wil ik eigenlijk net de hele tijd, maar ze is met me stoon aan Alzheimer. En dan wist ongeveer hoe het soks verrint. En mijn man en ik hebben heel duidelijk gezegd van dit willen wij net. Dus daar ben ik wel mee dwaande. Dus als dan een peeltje heeft ergens van wat lekker vlot gaat, dan... Ja, ben je er benauwd voor? Ja, we zijn beide, want Peter Sinheid is 102 jaar oud, maar die weer ik behoorlijk dement op lijst. En daar ben we beide wel bang voor. We zijn van dat willen we net. Nee, maar dan ken je als een echte perfectionist. Ja. En op een gegeven moment letterlijk God niet te vallen. Hè? Dus, ja, nou zo slim is het dan net. Ja. Maar ik merk gewoon wel dat de dingen die ik onthouden moet, ik er heel hard aan werken moet. Dat is echt huiswerk en dat is soms heel vermoeiend. Maar ik heb er nog zo willen in. En ik vind het nog zo heerlijk om te spelen. En interactieve dingen te doen. Mijn meisjes, zoals mijn theater in Nederland, willen ze erbij belutsen op allerhande manieren. Ze met een quiz oplossen. Daar zit ik dan oorgek dingen. Ze met de shanties maaien ze. Shanties maaien jongen en zo, wist je wel. En als ik dan van, wat weer dit een leuke jongen. Nou, dan kies me net gelukkiger maatje. Dit is Lieds. Dat is grote producties die grote musicals, grote theaterproducties. Is het heel mooi geweest om dat naast elkaar te doen? Of leidt in hart toch wel bij het wat lietseren? Hoe zit dat eigenlijk? Nou, het ging achter mijn koor. Ik ben natuurlijk Lieds begonnen met Skyline, mijn eerste bandje, met Riemer Kramer en Piet Kok en Johan Kramer. En daarna kwam Ierold. Het is dit hier 50 jaar geleden dat die eerste LP van Ierold, de Goedronsegger, uitkwam. En dan dacht ik met Peter van der Zagen programma, Kattenkweer. Maar dat weer dus lieds en intiem en interactief. En dan hebben we echt dat we verhalen vertellen. Dat weer prachtige teksten. En daarna kwamen heel soort toch jazzachtige dingen. Omdat ik maar met naar het conservatorium kon binnen. En 4 jaar daar studeerd had. Toen kwamen al die jazzdingen. En tijdens mijn conservatoriumstudie heb ik auditie die voor Joop van den Ende. Voor Cyrano en voor Cats. Dan kwam ik zelfs nog door de auditie bij Cats. Maar ja, ik ken het belten, dus die rol weer voor mij niks, dat Grisabella. En dan kreeg ik dus Cyrano. En daarna de Nederlandse première Phantom of the Opera. En toen ben ik naar Wenen gegaan en daar Elisabeth spelen. En Beauty and the Beast, dat weer de Europa-première. Dan weer ik de tweede theepot. Ik wil dit de tweede. Ik weer de tweede Madame Giry in Phantom. En ik weer de tweede theepot. En in Beauty and the Beast en in Klokkenluider van Notre Dame weer ik de tweede Loney, dat is een van die gargoyles, van die steenfiguren. En tweede Madame Thénardier in Les Miserables. Dus, maar ik heb dat mijn heel soort passie dienen. En bij die musicals misschien ook alles bij elkaar. Aan de ene kant het theatrale, aan de andere kant het zongen, de techniek. Of net? Ja, en die magie van dat hele ritueel van het theater ingaan en die naam op de lijst zetten. Dat is iets fantastisch. Al die liedse dingetjes, al die radertjes die het in elkaar vallen en die de meesten een prachtige luchtballon vol verrassingen voortovert. Dat is ongelooflijk. Maar er is altijd part van een ensemble en de musicals, de bekende grote musicals, dat zijn altijd klonen van het origineel. Dus er is niks of heel weinig van die zelf inbrengen. En dat miste ik. En ik miste op een gegeven moment
het contact met het publiek en de interactie met het publiek en de intimiteit van de dialoog met het Wie publiek. hartst te grut is eigenlijk. Ja, ik heb in theaterspelen, nou, dat we in 1700 zitspletsen. Ja. 1700 stoelen, zeg maar. En ik wel liter, ik wel 1000. Maar ja, dat is zo gigantisch. En dan krijg je geen contact met de meesten. En als dan, dat mag ik net trouwens. Zoals direct ontslaan worden van als de hoi het publiek. Nee, nee dat ken ik. Maar en dan is het klaar en dan ga je naar huis en dan zit net iemand bij de artiest in gang en dan komt thuis en dan is er niks. Dus dat miste ik dan ik. Ja. Ines Timmer, vakvrouw. Prachtige jongeres, nog steeds trouwens. Ze doen haar 20ste jeetje. Verklap ik even net de precieze datum. Praten straks verder, want die belangrijke periode met E-roll wil ik nog even naar voren hellen. En natuurlijk over het heden. Maar eerst maar even Ines hier in de studio. Live in Noorderwien. De waait westzon uit Afrika. Vannacht hier ik het hoorn. Oh, dan wist hoe ben dat dikje Viking carry. Maar ik wil nog liever vlot. Mijn vingernails ben smarrig en ik neem daar mij van het strand. En ik mis me witte lekkers en mijn lekker roekers goed. Oh, carry te krijgen stok. Dan zie je ik me zilver. Dat is een boos oud hippie, maar ik mij die. Nou, toe op naar het Mermaid Café, dan bestel ik een fles rode wien. Even lol en proost op leegte en dan voort mij het lege glas. Hey, jou nog een rondje van volk en soldaten en je dom in orde vrienden in. Dan heb ik zelfs een glas op de rode duivel die mij pint door deze stad. Oh, carry to krijgen stok, dan zie je ik me zilver. Dat is een boos oud hippie, maar ik mij die. Waar weet ken ik naar Amsterdam of naar Rome, misschien ik wel. En dan hier ik een baspiano en ik zet wat blommen door de vlier. Maar nou net praten hoe jongens van wol, de nacht is mijn sterrengoal. En ze spelen die roge rock en roll en de matalamoan is vol. Oh, carry, toen krijg die stok. Dan zie je ik me zilver. Dat is een boos oud hippie, maar ik mij die. Oh ja, ik mij die. De waait westzon uit Afrika. Vannacht hier ik het hoorn. Oh, dan wist hoe minder dikje Viking carry, maar ik voel nog liever voort. Misschien heb ik wel te volle schoen in deze stritten en alles riek. Ik ben te bedwimd om mijn witte lekkers en mijn lekker roekers goed. Oh, carry te krijgen stok. Dan zie ik mijn mooiste zilver. We gaan naar Mermaid Café, om wil ik in gebrek. Ik zei dat is een boos oud hippie, maar ik vind dat te gek. Ja, nog altijd piekenvel in de stemmen. Ze komt er heel lang hier bij de omroep, sowieso. Maar ik, als programmamaker dat dan Ines binnenkomt, denk ik, oh, dit wordt leuk, enthousiast, kritisch, altijd. Maar dat heb ik bij het vak, denk ik, maar altijd een muzikaal feestje, zoals je het ook weer in deze studio. Ga ze uit nog om een soort jitje-feestje-achtig sfeerkadel te zetten vanwege haar 20ste jitje. Die carrière is te lang en te uitgebreid om helemaal te benemen. Musicals giest het al even hoor, maar toch die belangrijke periode E-rolls. Ja. Want je wie een grut als volkgroep, grut in Friesland. Ja. Hoe is dat beleefd? Want toen is nog relatief jong. Jong, wereld. Ja, en jong en puberaal. En ik weet wel dat op een gegeven moment iemand mij zei van... dat is het of dan maken ze geen grappen mij in publiek of maar oor in publiek. Ja, ik weet het net. Ik moest heel erg ziekje en nog steeds naar een liefdevolle relatie met het publiek. Want ik voelde, ik heel eerlijk zijn, ik heb een vrij laag zelfbeeld. En dat resultaat dat ik wel eens om me heen begin te skoppen.
onaardig bent je meesken. Dat is gewoon pure onzekerheid. En en ik merk, zoals mij... Ja, als ik dat wel vertel. Nou ja, zoals maar Ietsen Big Leagues. Ietsen is gewoon... Het is een man van goud. En als Ietsen er is, dan voel ik mij dus fantastisch. En ontspannen. En dan ja, dat is feest. En net dat het maar die oren geen feest is, maar het is gewoon heel bepalend. En ik weer natuurlijk in een relatie met Nanne. En die ging op een gegeven moment... Nanne Kalma, hè? Ja, Nanne Kalma. Die heeft alle muziekskreun van Ierot. Echt een onvoorstelbare prestatie. Ik ben dik 100 nummers. En ze ben haast alle jaar... verrassend en interessant en nieuwsgierig. Nou ja, en het werd succesvol. Een volle zaal. Ja. Hoe je hem praten, het borrelen. Ja. Toen ontstond er nog volle meer initiatieven in die folkwereld natuurlijk. Ja, wij hebben... wat nummer 1. Ja, wij hebben, nou ja, dat weet ik net, want ik oren hele goede band. Maar wij hebben wel, denk ik, het Friesk, het zongen Friesk op een kaart zet op een manier, of een plakje in Friesland, die het variëteit net hier. Ik zag hem together met Roel Slofster nog steeds als de groenlezers van, neem het maar, de Friestalige muziek eigenlijk. Ja, Fries waar wel langer al broekt. Ja. Je maakt met Ierals. Ja, dat Roel weer echt Slofster gaat het wel del zetten. Ja, en Roel die begon ik mijn liedse solo musicals. En ik vind het een prachtige solo musical over Eije Wiekstra. Wie die folkmuziek ik die smaak. Ja. Absoluut. Want toen zei hier is een band. Ja. Ik lees nog iets van een trompet. Is dat trompet? Nee. Dat stelde net al te volle voor. Nee, dat is beter het ooit te zien. Mijn man, die ik een soort van reclame dacht, die het ooit eens skreun. Maar zegt zijn trompeten te zien, dat is wat samen. Dat weer voor een Duits soloprogramma. Want ik heb een heel soort solo's ik die in Duitsland. Met zegt zijn trompeten te zien, dat is wat samen. Dus trompetten het wat bij elkaar zijt. En daar het er immer van maken van ze spelen trompet. Ik heb nooit trompet spelen, man. Geweldig. Nee. We gaan we dat terugzetten. Dat vind ik wel leuk. En dan zit ik dat ik in 1954 ben. Maar ik ben van 54. Dus, ja, mooi toch? Ja, heel apart. Maar ze het even terugzetten. Maar ik vond die muziek, ik vond dat fantastisch. Ik weer een groot fan van Fairport Convention, van Sandy Denny. Ik heb bij Bohemians van mijn Engelse studie nog een werkstuk maken over Sandy Denny. En Steel Eye Span. Wij waren in die tijd, Simmers altijd in Engeland. Spelen we zelfs, we waren op tour. Maar Ierald, en wel vaak in verschillende bezettingen. En alles was daar yes. Dat is mijn zo'n passie en zo'n volksverbonden en zo toegankelijk en wie denkt een droom die het verder uitkwam op dat moment? Is daarvoor hoe droomt, hoe zijn carrière bij Ierald, Boeteland zelfs? En... Dat weet ik eens niet. Of kwam het een beetje hoe die heen? Ja, het gebeurde gewoon, ja. Ja, ik vond het wel fantastisch. Ja, ik ben Nana en de orenleden van Ierald nog altijd ook griezelijke dankbaar dat toe koeën. Nou ja, er was recent ik weer een voorstelling daaromheen gebouwd. Ja. Een hele liedsen. Maar dat doe je alleen als je daar een goed gevoel bij hebt. Absoluut. En dat geeft ik vooral om het repertoire. Want Nana heeft gewoon fantastische dingen geschreven. En heel interessante maatwisselingen. Dus dat is zeker heel fijn om te zongen en te brengen. En ik Arcadia bellen, zei van, ken je hem eens net meenemen in je reclame? En toen zeiden ze van, maar we kunnen geen tournee voor u organiseren. Nou, dat hoorde ik net, dat ik zelf wel. Maar ik wil wel graag mij en je al je passen berichten. Nou, nooit meer wat van je het, maar ja. Maar zal jij zelf doen. Dat is ik prima. Goed, datzelfde aan. Daar gaan we aan hoe praten. Want dat iets bij Ines, ik associeer net alleen het jongen, maar hetzelfde aan. Dan doe ik het zelf al. Bijna op het gremietige hoor, kan je me vertellen. Dan kan je met een telefoontje en ik ga dit in de hollen. Hoe kan ik dit organiseren? Daar praten we aan. Maar eerst maar even weer gewoon haar live hier in de studio. Dat is liefde briek, zij sto. Ik had de vestes van de Noorderster en ik zei: vestig je dit zuster, dan het zo raar als mij ziekest. Ik zit in een bar.
in het blauw tv-scherm lucht. Die ik de kaart van Canada, oh Canada. Dat ik die gezicht inbrocht. Zingst in mijn bloed als goede window. Bessa bitter zwiert en reed. Oh, ik koe van die een vet wel haar liefste. Dronk ik rond de boeien uit. En ik ging nog net onderuit. Oh, ik ben een eenzaam schilder. Ik zit om in kleuren vast. Ik ken mijn liedse duvels en ik ziek je mooie, mijn moed en rest. Ik weet nog die keer dat sto zeidest, zo goed leefde ziel en bind, vis en prachtig mint. Saffele mij loopt uit die waai in deze riegels, in dit riem. Oh, zingst in mijn bloed als goede window, bessa bitter zwiert en reed. Oh, ik koe van die een vet wel haar liefste. Dat dronk ik rond de boeien uit en ik ging nog net onderuit. Oh, ik trof een frommes, een molle krijgt als dient. Ze koer die sa, ze koer die duvels en gemis en zij zei. Doch het maar, bleef bij hem als het ook kist, maar wit danst blierde zist. Oh, zingst in mijn bloed, best mijn goede window, bessa bitter zwiert en reed. Oh, ik koe van die een vet wel haar liefste. Die dronk ik rond de boeien uit en ik hier nooit weer onderuit. Zondag kerstjes dus voor mijn gastjoerd, Ines Timmer. En ik zei, kom even Del, we gaan musiceren. En lift er even nog ha. Ja, zondag je leven. Vol passie. Ja. Er ooit een oor op. Ja, du hast even een tijdje hast op cruiseskippen werkt. Ja. Maar is er ooit oors in die holle een idee was van ik wil wat oors dan theater en optreden en muziek? Nee. En op die cruiseschip wie ik als gastartiest. Ja, ik wel als company manager of entertainment manager, maar ik vooral als artiest. En nee, ik ben van mijn iergang, want we hier dus fantastische zangeressen in mijn groep. En zo Lucette Snellenburg en ik ben ook de enigste die het echt van het theaterwerk en het muziekmaatje en het jongen libje in de oren had er al hier, maar het is hun keuze, het hun keuzewest, hun karwest. Die had er al hier een lespraktijk jongen of orenbaantjes. En nee, ik ben ongriezelijk dankbaar en gelukkig met het feit dat ik dit toch dwaan kon op een of andere manier.
En ik weet nog wel dat dus mem zei van... oh, je moet geen ontslag nemen op die MTS waar je werkt. En ik zei... Ja, maar die was les, hè? Ja, joh, ja. En ik kom nog hield iets wel leerlingen in. Oké. Ja. Les naar je Worman. Ja, hij zei, ik zit op MTS, toen stond er ik wie is. Ja, leuk nou. Ja, maar ik ben heel blij dat ik nog les aan kon in de tijd dat er geen mobiele telefoons weer. Want dat lijkt het me zo'n nachtmerrie. Totale ramp, Oh. ja. Nee, maar het is een grut voorjocht. Zo viel ik het. Dat ik dit dwaan kon en mocht. En dat ik een man had die dat al hier accepteert. Dat ik heel vaak voort ben. En ja. En toch, ik ben wel eens Tjenko. Dan stond opzetten van liedje vaststellingen hier in de Friesland. Ja. Ik wil er niet eens een gevecht soms. Absoluut. En dat, om het voorkant te krijgen en helemaal hoe jilt en plakken en podia. En, ik ga dit direct wel eens met wrakselen in zien. Ja, klopt. Ik heb hier, vriend hier weer zijn eer. Ik heb vriend hier een paar hele... Ja, een domme fout maken en dat lukt verschrikkelijke consequenties achter zich. En dat vind ik verschrikkelijk spietig dat het zo gebeurd is. Maar goed, ik heb mijn best doen om alles weg te strikken en het weer goed te maken. En ik hoop dat het hier en der slag is. Zakelijke fouten? Ja, zakelijk, maar ik persoonlijk. En ik denk, dit moet ik kennelijk nog belibben om nog wat te leren. En ik heb er echt een les uit lutsen. En, maar ja, het leuren langs de deuren. En dan denk ik zelf van dit is toch leuk. En ik weet zeker dat ik hier een heel soort mensen plezier mee doch. Ja, zeker mensen die, wat in mijn leeftijd binnen of 60 plus of zo. En en het is eenzaam en het komt ook omdat ik ben net makkelijk. Dat jou ik daar. Ik ken heel moeilijk met mensen geerwerkje. Dat heb ik dus nooit merken. Te solistisch toch uiteindelijk? Wat ik die met die muzikanten omgaan, joh. Maar dat is ik zo fijn. Gezelligheid, ja, dat is ik zo fijn. Of best op de oefening toch wat strenger? Ja, nee, helemaal niet. Maar het punt is gewoon, waar moet het oors dwaan als ik? Want als het in een liedcircuit werkest, dan is dus de gage is maar iets. Dus ik kan mij echt net veroorloven om een marketingbureau of een agent of zoiets te halen. Daar heb ik gewoon, daar maak ik de omzet net voor. Dus dan maak ik het ook al heel veel zelf doen. En heel lang vond ik dat een hele leuke uitdaging. Maar dat is wel iets, ik merk dat energie kost die ik liever nou in dit stadium van mijn leven aan oren dingen besteed je wel. Hè? Zoals om mijn tuin of zo. Maar dat is het. Dus ik maak het ook al hier zelf aan. Leeft nog steeds in twee werelden, Friesland en Duitsland of niet? Ja. Mijn man komt natuurlijk na je week als ik hier ben en op het jeetje feestje. En zit je een ouderwets in een krinkje of net? Nou, ik heb een lieds theater hier en ik heb iets van 70 mensen uitnodigen. Dus en heel soort mensen die doch ik wat van ik doe maar iets en ik weer wat en mijn Russell en mijn Paul natuurlijk ik en mijn Theo, dus we maken zeker muziek. De jongens van Short en Sa komen die doch wat. Vriend van mij, Rick McDonald, die een geweldige jongen, die komt tegen die dochter wat. En twee vriendinnen, Betty Vermeulen en Janine Vos, die ik nog ken van Cyrano uit 1992. Die heb ik een verrassing. Ik mag natuurlijk nog net weten wat het is, maar die dochter dus ik wat. En die win ik bij doet ik 50 waard. En dat is ik zei iets, Willem. Doet ik 50 waard, heb ik dat georganiseerd met 2 orenmeesken, mijn Edith en mijn Bertus Klazinga. En ik ben de enige die nog hoor is. En dat Spielijk, hè? En daar werd ik super emotioneel van. Dus ik wil het echt vieren. En ik heb een heel soort mensen uitnodigen van ik weet dat ze heel soort bij mij vaststellen komt. Ik heb wel een hele trouwe fanbase. En ik wil ook dat versjes jongen wat ik van Remco Hoitsma in het Fries oorzet had. Muzikant en helaas hebben we en we hebben een heel soort dingen. We hebben een heel soort dingen te gerden en dan wil ik dat steeds meer dat het net zo is wat ik een filmpje van maken. Want we vieren natuurlijk het libben, maar ik de meesten die er net mee binnen. En we dus het toch nog altijd onhangend en ja. Doe je eens nog wel even terug, toch? Ik ga dan wel even terug, ja. Meestal kom ik gewoon ook vreetje. Maar het zijn leuke programma's op afroep, zeg maar. Op verzoek, ja. Still going strong. Maar één ding wat ik nog kwijt, Willem.
En dat betreft die. Want in dit soort peteren wordt er altijd door de meesten praten die je te kost binnen. Maar was to dorst voor de Friese muziek. En was to de kansen die sto jonge mensen juist met die podium. Dat is zo uniek. En dat is zo'n pilaar van kansen van muzikanten. Als ze nou zantig binnen of zantje. En ik vind dat zo echt een... wel een medaille verdienen haast erbij. Of een potje bier of iets leuks. Ja. Dank u wel. Graag die. Modester. Ja, nog. Ja, ik zou zeggen. Ik let niet nog naar het gaan. Ja, ik hoop nog jaren voor jou te genieten. Best altijd welkom. Dank u wel voor het mooie compliment overigens. Heel graag. Ja, we laten net gaan, want dit is een live programma en dan moet je optreden. Ine Stimmers, gewoon live in Noorderwien. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Voor een peers hotel, een boutique en McDonald's frietkot. Oh, maar is het zo net altijd gier? En dan stond het wist, was toen hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Ze kan beem naar beem, al gauw in het Beemmuseum. En ze dwaren de mensen een daal erin heel tevreden. Oh, maar is het zo net altijd gier? Dan stond het wist, was toen hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Hey, Tumon, smiet kont die spuiterij nou. Jou mij roept stekken fruit, maar jou net het bijenvolk please, please. Oh, maar is het zo net altijd gier? Dan stond het wist, was toch hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Just een nacht, jurk de gaas doorslaan. En een baasgele taxi had Sammy man mijn naam. Oh, maar is het zo net altijd gier? En dan stond het wist, was toch hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Ik zei, is het zo net altijd gier? Dan stond het wist, was toch hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Oh ja, dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Dit weer paradies, maar ze wassen alles plat. Ja, nee, mij, een artieste op leeftijd, rap je oer mij, maar je mijn liefste en vreun. Vertel haar hoe die oude faam, mijn hart was een dream. Maar haar langs me hij zang en hij taal, rjocht uit het meer net. Sjoch mij, sjoch mij, sjoch mij, sjoch wat ik ben, dit ben ik, jou mij bleed. En ik ben bang, dit ben ik in de stilte en in de storm. Sjoch naar mij, of wat er voor mij nog oer is. Sjoch goed naar mij, voordat mijn beeld staag verdwijnt. Mijn lippen zezen wat oren al eer door mij zijden. Zeg, ik ga net een soort, maar wat ik ha, dat lees ik je tel. Voor hem, sjoch mij, sjoch mij, sjoch mij. Sjoch wat ik ben, dit ben ik, jou mij bleed. Meer is er net een grote bek, ik schreeuw het uit. Dit ben ik, ja, sorry dan. Sjoch mij, sjoch mij, sjoch mij. Sjoch wat ik ben, ik mijn dream, mijn langsmoot. Ik ster, wat ik leid, dit ben ik. Sjoch mij. Keer net bij. Bleef nog een piepskoft bij mij. Je kan mij net redden, nee.
maar zonder Jim heb ik geen idee. Houd van mij als van een vrouw die te hut als geen naam. Houd van deze vrouw, want zij weet zelfs net goed hoe tot mat. Ze is onbekwaam. Zorg mij, zorg mij, zorg mij. Zorg wat ik ben, dit ben ik, jou mij bleed. En ik ben deer benauwd, dit ben ik in de stilte en in het van de storm. Zorg mij nog Iris, alles wat ik ben is hier. Mijn goele, mijn leid, en hoe ik sterf, mijn langs me. Dit ben ik, dit ben ik. Zorg mij. Zorg mij.